Voor de Sun, Moon en Rising sign van de Leeuws. Niet vergeten te luisteren naar je Sun en Moon en Rising sign. Bedankt voor de likes, shares en steun. Deel deze video's aan mensen. Het is de laatste week. Het is week 52 en het is de week van jullie Leo mensen. Fantastisch! Oké, we zitten in de laatste week en het is vanaf 26 december tot en met 1 januari, gefaciliteerd met een nieuw jaar. En het is gewoon een geweldige week voor jullie, omdat je zit in je eigen zodiac vibration, maar ook je hebt je eigen energies en dit is fantastisch. Als wij gaan even verder bekijken voor de week, de kleur is oranje en de engel dat je kan gebruiken is artsengel Metatron, oké? Als we bekijken maandag de 26 hebben wij de koningin van de zware. En de koningin van de zware, het is een lucht energy vibration persoon. En die komt met een heel doos van informatie naar je toe. En het kan creëren conflict. Dus let me hier op, mensen. Let me hier op. En luister naar deze persoon. En laat de informatie voor wat het is. Neem wat je kan daaruit. En voor de rest, je laat het even liggen. Als je kijkt even verder, je ziet op dinsdag de koningin van de Pentacles. En dit is een fantastische energie. Zij is hier om jou te steunen en even op een goede weg om te leiden, om te steunen en support. Dus als jullie willen een zaak gaan met deze vrouw. Het is een goede persoon om een zaak te gaan met en dit is fantastisch. Als we kijken de energy op woensdag hebben wij de 7 van Pentacles. En de 7 van Pentacles is fantastisch vanwege doordat daar is wat je zit aan te werken. Dit is een goede energie voor de zakelijke mensen. Want als je bent aan iets aan het werken, een project, een opdracht of iets dat je hebt voor jezelf ontwikkeld, dit gaat je best wel financieel abundantie in je leven. Dit wordt gewoon iets wat brengt gewoon succes en rijkdom naar je toe. Dus dit is fantastisch. Als we gaan even verder, dan hebben wij de koningin, de koningin van de cups. En de energie van de koningin van de cups, je hebt heel veel te maken met heel veel van de water, aarde en de zware mensen. Dus jullie zitten gewoon dingen te werken met deze mensen. En we hebben 1 koningin, maar twee koningen. Dus let me hierop. Dit heeft de energy vibration van heel veel zakenmensen. Dat je hebt mee te maken met deze mensen. Dus let me hierop. Het is geen slechte dingen. Het is gewoon om goed samen na te denken over dingen. En dan zie je dat het komt goed uit. Oké, als we gaan even verder kijken. We hebben op vrijdag de 3 van zware. Wauw. Oké. En ja, misschien komt een eind naar deze situatie of het heeft meer een gevoel van zakelijke situatie. Dus het kan dat je zaken wordt veranderd, dat daar komt een eind naar een samenwerking. En het kan dat voor mensen die hebben relatie met een watermensen of een luchtmensen of een aardemensen, dat deze situatie komt ten einde. Dus let me hierop, omdat daar is zoveel in deze week voor iedere Leo hier, heel veel verandering. En het kan de eind van de relatie van sommige mensen, maar het kan een eind van de zakelijke samenwerking. Dus let me hierop. Als we gaan even verder, we hebben de energy vibration van de 8 van Pentacles. En ik vind het best wel leuk, omdat je hebt de 7 van Pentacles dat je zit. Dus het geeft mij door aan dat het gaat over, deze lezing is meer voor mensen, zakelijke mensen, freelancers, ondernemers. Want het is een situatie met zaken in deze week. En bepaalde contract wordt beëindigd en dat soort of ding. Maar
voor sommige mensen wat je zit mee te werken, aan te werken, het is ook goed, oké? En het gaat je heel veel financiële abundance meenemen en begin die jaar. Want op zondag 1 januari, gefaciliteerd met de jaarwisseling, heb je de 21 kaart en dat is de world. Dus dit is gewoon fantastisch voor jullie zakelijke mensen en jullie mensen die is van plan nieuwe zaken om te opstellen. Het wordt een fantastisch jaar, jaar 2017. Dus open op jezelf naar de energies en schrijf gewoon 3 wensen dat je wil bereiken van wekens doordat je begint het jaar met de world card. Dus is een eind van een cycle en iets nieuws gaat in je leven beginnen. Dus dit is fantastisch. Als we bekijken, je focus in deze week is de 9 van Pentacles. Gefaciliteerd. Dus voor veel van jullie Leo's, financiële abundance, je financiële situatie is al gewoon, als het is goed, het wordt veel beter. Succes daarmee. En luister naar de algemeen lezing. Algemeen lezen voor de laatste week van de jaar 2016, de week nummer 52. Ja, sorry, maar weet je wat is zo vreemd? Is dat 5 en 2 is 7 en de week is de nummer 7 energy, which is de zegwagen. Dus dat kom ik net achter. Oké, het is de laatste week van de jaar 2016 en behind the year op een positive energy vibration van wekens dat de zegwagen is hier en we hebben die goddess van the moon. En de energy van de goddess van de moon is zo fantastisch. Vanwege doordat als de goddess van de moon komt op, het is een tijd wanneer we connect met de moon, de energy van de maan. En de energy van de maan is altijd een feminine energy. En dat brengt balance met je femininiteit, maar ook het reinigt je energy. En het brengt jij nieuwe energie. En dit is fantastisch als je gaat manifest in de tijd van de volle moon. Als we gaan even verder, we hebben de energie van melding. En als we hebben de energie van melding is wanneer je connect samen. Zoiets als je gaat samen wonen. Dus ik hoop en ik wens voor heel veel mensen dat je gaat lekker samen wonen. Het is veel beter, het is veel goedkoper. Je gaat het nieuwe jaar beginnen. En voor de mensen die wonen apart en één komt zonder werk, ga even samen wonen. En maak het best wel goed, omdat het is goed dat wij connecten met elkaar. Het is niet leuk als je bent alleen en eenzaam. Ja, als je heeft daarvoor gekozen, is het best wel goed. Maar het is goed als je gaat even je soulmate en je twin ziel opzoeken van wekens dat misschien is ze ook klaar voor jou als jij bent klaar daarvoor. As we gaan even verder, de volgende energy is de map shaper. En dat is the energy vibration van verandering. Oké, het is zo, het says, het is de eind van een oude jaar. En echt, de jaar 2017 is zo, het says, de jaar van de magie. En dit is de map van de magie. En met deze map, met deze nieuwe plan wat je hebt gekregen in je hand, kan jij gewoon magie in je leven brengen. Goed magic in je leven brengen. Niet zwarte magie, maar positive magic in je leven brengen. En positive energies voor de nieuwe jaar. En als jij begint even een nieuwe plan op te zetten voor het jaar 2017. Dit is de tijd wanneer je grijpt dat in en je gaat echt een strategie even gaan maken, even gaan opzetten voor de nieuwe jaar.
En ik wens jullie echt een verschillende prachtige en een prettige jaarswisseling. En ik moet best wel zeggen bedankt voor alle steun in het jaar. En van alles, van alle thumbs up, likes, shares, bedankt. En ik wens jullie allemaal al de beste. Ik stuur jullie heel veel liefde. En ik hoop om even in de nieuwe jaar even samen te connecten. Alsjeblieft, deel deze video, stuur het even overal. Connect met ons in het jaar 2017. En ik hoop dat al je wensen en dromen komen uit. En ik ga het zeggen, namaste, tot volgende jaar.